Het is die zo'n januari, de dag dat de vrouw benauwd is voor terreurdreiging vanuit Mali. Nederland bij de koffieautomaat massaal praat over het Sjogcijferkanon Utopia. En dat Friesland vol spanning afwacht of Yvonne Nauta 2 afstanden rieden mij in Sochi. En dat Miranda Werkman een hele leuke dag beleven met de Google Glass. Goeien en welkom bij Bient. Met ons dus de nieuwste trends in de eigen van uw specialisten. En we binnen Joet bij alle tarreadings van het theaterspektakel Vaderpaard. Hoe reageren de hinders hierop? Bang. Ja. Het komt door het scherm. Het scherm is mega groot en als de stilstaande beelden haast, dan is er niks aan de hand. En dat hinder op het wat in de verte, dat is ook net erg. Maar dat ene hinder, dat wordt heel groot. En een hinder is een vluchtpaard, het is een vluchtdier. Al die hele leven ben je een vrouw, maar je viel je eens een man. En op het stuit dat je besluit om van geslacht te verhoren, liet je echt nog een uur lang volg je toch een cameraploeg. Als je dat doet, dan heb je echt lef. Joen start het naar je KRO-programma Hij is een Zij. En Martin Vietor uit Hitsem, die wordt erin volgen. Hoi Martin, Hoi. Welkom in de studio. Voordat we beginnen met Dien Libbesverhaal, wat een heftig verhaal is, wil ik eerst even nog het fragmentje uit het programma. Is goed. Ik heb 25 jaar ze en zij en Margje genoemd, dus is afkicken. Ja? Ja, natuurlijk. Vind je het moeilijk? Nou ja, ik moet er erg aan wennen. Ik moet er heel erg aan wennen. Toen gaf ze me een brief. Kijk. Weet je nog, die vakantie in Steenwijk waar ik 's ochtends totaal overstuur keihard heb geroepen dat ik een jongen wilde zijn? Dit gevoel is er nog steeds en het wordt alleen maar sterker. Duwt zich meer en meer op de voorgrond. De kracht om het weg te duwen en verder te gaan met mijn leven is weg. Ik kan het niet meer. Keer op keer de vraag waarom ik niet gelukkig ben. De ontkenning van ik weet het niet. Ik weet het wel, maar ik was bang om er eerlijk vooruit te komen. Bang dat iedereen me voor gek verklaart en de mensen waar ik van hou me laten vallen. Is dat het wel waard? Eerst niet, maar nu wel, omdat mijn eigen leven niks meer waard is. Ja, dat leest die mem dan voor de camera's. Een hele persoonlijke brief. Ja, klopt. Hoe is dat om dit te zien? Ja, ik had natuurlijk al jaren jongen, maar ja, het doet wel wat mooier. Wat dan? Ja, het is gewoon wel het eerste moment ja, dat ik van mezelf naar de boeten kwam. En ja, dat je dat dan letter weer omscheuren. En vooral ik jaren, ja, dat... En dat ik het jaar en dat dan Ja. was het meest kunt Ja, precies, ja. Maar dat is gewoon, dat doet wel wat mooier. Ja. Laten we zijn weer omgaan naar die jeugd. We zien een paar foto's van een lieds famke, jurkje on, Ja. lang hier. Ja. Kist dit punt nog herinneren dat dacht, dit is net helemaal... Ja, het moment dat ik me echt bewust van was, toen wie ik denk een Iris zongen. En dan heb je zoiets van, ja, het klopt net. Ik ben altijd, nou ja, one of the guys. Ik speel altijd maar die jongens uit de klas. Polstok springen, in een BM klimmen. Doe je geen Barbies of zo? Ik heb geen pop, nee, en ik hier direct niks mooi. En make-up ik net. En nou ja, zulke soort dingen. Maar oké, Dus- dat is dan nog fysiek, of dat, nou ja, maar waar je watje van. Ja. Ik viel dat dan zelf in diezelfde. Dus ik denk, hey, Ja, op een gegeven moment wil je ouder natuurlijk. En ja, dan ga je richting die puberteit. En dan merk je, dan wordt het verschil steeds groter. Want ja, je lichaam gaat de ene kant op. En van je gevoel maakt dat helemaal net. En maar je de andere kant op. Maar ja, dat gebeurt net. En want vanaf, er wordt dus een vrouw. ja, en vanaf dat moment dan kom je echt in de knoop. Ja. En hoe ziet dat eruit als het in de knoop zit? Hoe gebeurt er dan? Ja, vooral voor de boetenwereld. In die chirurgie, dat is de oorsbest. En daar best maar pesten. En dus eigenlijk komt ze gewoon ja, heel erg in een eigen wereld zitten zitten. Maar En- hoe is dan oors? Ja, je ziet er oors uit. En van Famke wordt al wat verwachten dat ze nou ja, wat strakkere kleren en wat langer hier. En dat hier ik net. Hoe ziet dat eruit? Sa. Sa, ja. Ja. En als het koer dan hier nog kwater, want dan gaan we het ondeuzen doorheen. En altijd bij jongens? Ja, eigenlijk wel, ja. Ja. Het komt uit Hitsem. Hij heeft jij er niet om wennen. Nou, dat zijn Klopt. Lietse dwarpjes. Ja. En hoe gingen die vrienden bijvoorbeeld mee om? Ja, die hien was zoiets van, ja, dat is wel oors dan oors. Maar ja, dat is gewoon, toen die tijd nog margje. En dat werd gewoon geaccepteerd. En ja, goed, als er is wat moeilijker worden viel, ja, dan kwamen ze ook wel van me op. Want waar is er wel eens pesten? Maar? Ja, vooral op de basisschool wel, maar daarna eigenlijk... Wat zeiden ze dan? Ja, dat ging vooral ook over de namen van Margje, Bargje en zulke soort dingen. En
Maar je bent gewoon oors, dus je valt buiten die groep en dan ben je gewoon slachtoffer. Ja. En dan schreef die brief. Hoe oud bist dan? Toen ben ik 24. 24. Ja. Wie dat het moment dat toch dus nou mat het er maar uit? Ja, ik kon geen andere kant meer uit. En net Ian wist het. Nee. Hier is net zo'n vriend of een vriendin zijn. Nee. Dus mem die wie echt de eerste die het jaren. Of die het vanuit de brief Ja, in maakte. dat filmpje neemt ze daar nog zij. Ja, Wilst nou hij naam worden worst? ja, maar dat is natuurlijk wel een heel proces. Ik bedoel, het gaat net van hier naar dag. Verhoor je dat even. Maar dat gaat youth exa's. Of voor het gisteren of als het maar praten is het. Ja, ze denkt er wel goed om, maar ja, en ze zei het ook van, ik heb 26 jaar lang heb ik Margje en zij en mijn dochter zijn. En ja, dat had ik tijd nodig voordat dat eruit is. Ja. Ja. Het is wel heel bijzonder wat er gebeurt bij maar een cameraman, maar een presentator die het een vraag stelt. Ja. Want dat proces, 24 bist dan schreeuwt een brief. Ja. Dan krijgt je reactie. Wat zou die mem? Ja, dat was gewoon super. En daar best mijn bijen en Thomas gelukkig worden, dus ja. En die nooit? Die leeft helaas niet Oh, meer, maar oké. die had daar niks van mij gekregen. Nee. Nee. Maar die mem, je moest het maar als je twaan, ik dwan dus. Ja, eigenlijk wel, ja. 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 Dus is nou in de fase dan gist van vrouw naar man. Ja, klopt. Kist u uitlezen hoe dat eruit ziet? Ik heb me 2 jaar geleden aanmelden bij het ziekenhuis. En er ben in Nederland binnen 2 genderpolies, één in Grijzen en één in Amsterdam. En dan kom je op een wachtlijst en toen die tijd wie dat ongeveer een uur. En als die wachtlijst voorbij is, dan wil je oproepen voor gesprekken met een psychiater, met een psycholoog, maatschappelijk werk. Want ja, ze willen wel zeker weten dat de gevoelens die je hebt, dat direct bij je hebt. En als hun op een gegeven moment overtuigd binnen en je bent er zelf ook weer van. Hoe bewijs je dat dan? Ja, hoe bewijs je Ja. dat? Ja, Maar dan zei ze griet op een brommer en ik drink bier uit een flesje of zo. Daar zullen ze wel modellen van hebben, maar daar ben ik mensen die, ik neem maar wat schizofreen binnen. En die dan een bepaalde fase hebben. Dus ze moeten echt overtuigd worden van het feit dat het een wens is die er eigenlijk al levenslang is en die er levenslang wezen zal. Oké, dan komt er een punt, en dat begreep ik net helemaal, want dan zit dus midden in dat proces, is heftig. Ja. En dan zou je zo'n programma, het zou je Arie Boomsma, volg mij maar een ier. Ja. Waarom is dat niet? Vooral omdat ik mezelf wel als voorbeeld zag voor andere mensen in Friesland en eigenlijk in het noorden van Nederland. Het is toch wat moeilijker hier en wat de boer net kent, dat iedereen Omdat het een plattelands... Ja, ik denk altijd in Amsterdam, daar ben ik wel een protewest en daar wordt er net raar van op, jongen. En als je hier in Friesland binnen en dan is het toch wat bijzonders en weet eigenlijk mensen net hoe ze ermee omgaan moeten. Dus dat is het doel, om zien te leren van het is net raar, om zelfs in Friesland kan dat gebeuren. Ja, en je eigenlijk heel veel over pesterijen en mensen die echt vertreiteren worden. Dat hoeft toch net altijd in zo'n programma? Nee, maar daarom ben ik er juist. Bij mij is het al zo goed gegaan en zo positief. Dat dan denk ik van ik hiet gewoon net beter treffen in en dat wil ik de wereld zien laten. Ja. Wat hoop je dat eruit komt uit het programma? Want we hebben nou een stukje zien litten, er gebeurt natuurlijk volle meer. Er gebeurt heel vol, ja. Maar ik hoop gewoon dat mensen beseffen dat wij net raar binnen en dat we gewoon al je mensen binnen. Ja. En daar de respect voor hebben. Want wat is het meest vier dat gongbist in het zien litten van die cells? Want er ben de zouders van tevoren, ik wil net oer hebben. Nee. Wat leest er bijvoorbeeld zien van stinkt, dat is wel heel heftig. Nou ja, ze ben mij best naar het ziekenhuis toen ik definitief de jaren kreeg of ik wel of net in behandeling mocht. Dus ja, dat was voor mij echt wel een moment wat heel belangrijk was. En normaal sprutsen dan deel je dat met je familie. En dat was voor mij wel heel bijzonder dat moment erin zit. Ja. Ja, want het verdere proces, uiteindelijk het man worden, want dat is de toekomst. Ja. Dan was de man. Ja. Kies maar een beeld schetsen van hoe dat eruit ziet. Krijg je dan bijvoorbeeld een gezin? Wat gebeurt er? Nou ja, ik hoop het al uiteindelijk. Ja. En dat is raar, maar dan valt dus op een vrouw. Ja, ik val op vrouwen, inderdaad. Ja. Maar goed, ik zal nooit zelf bij een krijgen kunnen. Want ik bedoel, dat stukje genetische aanleg, dat is er net. Nou ben ik gelukkig al in middelen ben daarvoor. Dus ja, ik hoop wel het huisje, boompje, beestje. Ja, absoluut. Ja, want de is heel mooi. Dit is het paard naar
nou, eigenlijk de vrijheid, hè? Mijn eigen gevoel. Ja. Nou, als er maar 1 of 2 ruitje kist, maar een programma was Ben nog ik al zinloos. blij. Ja, wist je op dit? Ja, absoluut. Ja. Oké. Nou, soort Zeker sterkte. Er komen jaren nog, denk ik. Komt helemaal goed. Oké. Ja, Mooi. absoluut. Martin, tegen dank. Ja, zij is dus jong te zien om het zien voor het zien op de KRO op Nederland 3. En mag ik even bij dat checken. Dat is de tweede aflevering, hè? Vanaf de tweede aflevering zit ik erin. Ja, tweede aflevering. Mooi. Ja, heel wat was. 100 hindes. Dan Brown, prinses Beatrix en duizenden taskogers. De druk zit er flink op voor het theaterstuk Vaderpaard. Tonsdag is de première in het Wetense Expo in Ljouwert. En in Bient litten wij alle dagen zien hoe het zo'n spektakel ter stond komt. Dat hele grote scherm, het is ook van een heel groot deel, is gewoon decor. Want je kist mij die hinders, kist net bij decors makkelijk op en afbouwen met al die verschillende acts. Dus daarom is het zo'n asociaal groot scherm werd zo nou en dan. Dus de omjouwing verhoord en het waard als basis. Hoe reageren de hinders hierop? Bang. Ja. Het komt door het scherm. Het scherm is mega groot en als de stilstaande beelden haast, dan is er niks aan de hand. En dat hinder op het water in de verte, dat is ook niet erg. Maar dat ene hinder, dat wordt heel groot. En een hinder is een vluchtpaard, het is een vluchtdier. Dus op het moment dat zij dat hinder zeggen, dan de minst ervaren paarden, die, zoals wij dat dan zeggen, die gaan dan op de rekken. En dan wordt het iets te snel, dat hoort niet bij de proef. Hark. Voor het veld van bed is het riep in te jaren. En boven de holle reg van het wijnhuis maar de zwartlakte tilbrie stiet Venus te wachten op die inzwatte hinst die nou haast. In een dream van jacht riest uit zijn zee zoute stoom. Het hele verhaal komt eigenlijk uit het waardwijs, maar. Dus het hinder komt uit het waard en het hele verhaal speelt hem al op het waard. En daar zien we ook al beeld van, maar we dachten het is heel mooi dat er een hingst gewoon los op het water rint. Ja. En ja, veel een lietse risico, want we winnen net al te volle oorzet. En ja, eigenlijk weer maar 2, maar Jansje, haar man, die, en nog een assistent hebben dat opnames, maar hij ging er ook even voor terug. Dus toen wie er echt even 2-3 kilometer voort, wie het echt naar San liet hinder. Wij dachten, oh my god, het beest komt nooit weer. Die denkt vrijheid, hoppakee. Dus dat na 12-3 keer ontsnappen. Hij kan wel elke keer weer om. Maar ja, en dan gewoon hopen dat is het mooie, want zo'n hinder dat er in op zit is natuurlijk. Het is een heel mooi contrast in een voorstelling, soort wijze dat bij zo'n act, waar mensen altijd het hinder besturen om op het beeld dan iets te laten van een vrije hinder, zeg maar. Dat is volgens mij het probleem niet. Dat hij heel groot wordt. Ja, daar gaan ze. Ja? Ja. Maar we doen de proef iets anders. Maar dan moeten we wel even testen dat het dan goed is, zeg maar, hè, als hij kleiner is. Ja, Want dan, maar kun je dat zo snel? niet binnen 5 minuten inderdaad. Nee. Bellen Nienke me weer op. Herman, nou maar snel even zien. Nou ja, ik weet zelf niet jong, maar zij het in Weiden. Maar dan just die mannen, just gewoon heel mooi in een Weidse landschap. Dus dan, ik werd even naar boeten. Maar goed dat ze dan even achter de broek zit, want dan gebeurt er ook niks natuurlijk. Ja, we hebben het op papier bedacht. En natuurlijk hebben we wel wat filmpjes zien en ik muziek bij filmpjes uitproberen. En maar ja, hoe het echt werking gaat, dat gaan we nou zien. Dus het, in die zin, elke dag is een hele spannende dag.
Een nij jaar leidt voor u, dat weten we al hier, maar ook alle hier nieuwe mogelijkheden en trends. En daar hebben we het deze eerste weken van Bientoe met onze verste gasten. En op die ben dat de onderneemster Geesje Duursma en Skelte Mijnsma. Jou weet het, hij had een heel soort zaken voor ons bij. Altijd gaat om de ontwikkelings op internet en sociale media. En Skelte, welkom trouwens beide. Ja. Daar heeft een gadget, nou net bij die, maar we hebben het er nog een keer nog horen, de Google Glass. Ja. Dat is nevens de trend hè, van het naaier. Google Glass, Deze simmer heb ik die op, denkst? Nou, ik denk deze simmer nog net, want dan is er nog net de cape. Maar voor komend jaar wordt de verwachting wel dat het een bril op heeft. Ja. Nou, vertel nog eens even, lees eens uit, wat is die trend, wat is dat verhaal? Nou, het is eigenlijk een bril met intelligentie. Dus het zorgt ervoor dat er een extra dimensie in zicht komt. Dus er sjost extra informatie in wat al sjost. En daarmee kist ik de dagelijkse handelingen in Shen. Dus mail kist besjen, agenda kist besjen, sms'jes, WhatsApp-berichten kunnen al vanuit de telefoon rechtstreeks naar de bril ta. Dus hoe stik net de hele tijd met de bril in de hand of met de telefoon in de hand te Er rennen. is één in Friesland en daar heeft hem net. Ik heb hem net. Dat jokt hè? Dat is dit leuk, hè? Het irriteert me al. Ja, mag ik eerlijk zeggen. Maar ja, goed, het is net oors. Nee. Nou, wij binnen eventjes naar de persoon Tagong die het zo'n bril hebben. Die zitten in Srusterveen. En Miranda Werkman, die ging dus bij dat bedrijf, dat heet Vreed. Ze rennen voorop dus in die gadget en hebben dus echt als eerste in Friesland een Google Glass. Nou, dan zet ik hem op. De eerste Google Glass van Friesland. Ik heb het idee dat ik gelijk skills zeg. Oké, Glass, zeg ik. Dan krijg je mijn voice, of met die stem, krijg je maar onja was de worst wat Google Glass voor die doen hier. Oké, Glass, take a picture. Oké, Glass. Record a video. Wil ik het even in de praktijk testen, dit Google Glass. Dus in Srusterveen ging ik de straat op. Oké, Glass. Je zit op Facebook, of net? Ja, dat klopt. Ja, ik heb hem nou van me. Leuke foto's. Hoe kan je dat zien dan? Hij herkent jouw gezicht en dan kun je gelijk terug naar je Facebookpagina. Nou? Vind je dat vervelend? Ja, dat is wel inbreuk op die privacy, vind ik zelf. Ja. Nou, in het nepje, hè? Okay. Ik bluff enorm. Maar Sassu, het wel werkje kennen met deze bril. Ja. Oké. De Glass is nog net te krijgen in Nederland, omdat er een stukje, omdat er nog geen wetgeving is in dit land, om hoe maar we omgaan met dit soort, ja. Ja, want privacy wordt wel een issue. Ja, dat is zeker een issue. Er zijn al apps maken in de appwereld, zeg maar, dat mensen inderdaad op basis van een foto al in je kennen. Ja, scan via een Google Glass app, waar is het en wat is je Facebook profiel? Oké, Glass, take a picture. Ja. Dan ga ik een foto van jou maken en dan kan ik hem versturen. Oké. We hebben nou direct contact en dan kan direct al je privé dingen van deze zien. Maakt die niks uit? Nee, de dingen die ik op internet deel, daar heb ik bewust over nagedacht. Maar waar zei dat het de vorm is wat ik gewoon beroep beginnen. Ja. Ik kan me heel goed voorstellen dat er ook hier al lenzen binnen of glazen binnen waar dat gewoon inbouwd zit. Als je mijn skofje op hebt, dan wint het eigenlijk ik wel. Dan zoek dus gewoon zien wat hier voor aanbiedingen binnen in deze winkel. Als ik dan naar de site tag in, het is eigenlijk gewoon een computer op je hollen. Ik kan daar nou bijvoorbeeld zeggen, take a picture. Niet? Ja. Maar dat mag je niet zomaar doen. Waarom niet? Dat is heel persoonlijk. Wat bizar, hè? Dat is bizar, toch? Ja, dat is bizar, ja. Maar aan de andere kant, de zet het er nou ik op. Dus dat ik het nou hier bij die zeg of dat ik het thuis achter mijn computer zeg. Wat is het verschil? Daar heb je gelijk in. Alleen ik heb er zelf nu helemaal geen grip op. Nee, Goed, maar dat anders heeft ik hij net. het ook niet. Nee, alleen nog dit is confronterende. Ja, het voelt wel confronterend. Ja, Komt veel dichterbij. Zelf ben ik wel heel bot van het sporten, van het voetballen. Ja? Wie zou je heel goed voorstellen kan dat er een coach aanstaat gewoon op het veld. Die had zijn glas op en die ziet gewoon de status van zijn spelers. Elke speler had een sensor of meerdere sensoren. Is de speler warrig of had er een blessure? Nou, dan zou de coach dat al eerder zien kennen, misschien dat de speler zelf. Stel je voor, er staan leuke foto's op van een strandvakantie. Ja. Nou, dat... Even zien, kijk even inzoomen. Oh, mooi. Geweldig. Nou, hij genoeg mensen moeten schrikken maken volgens mij. Ik heb wel zin in koffie. Ik heb nou krek op Google jongen. Hier in de buurt koffie zitten, maat. Lekker bakje. Zin. Cappuccino.
Ja, Geesje, daar heeft ik een bril op. Er zit niks op, hè? hoop ik. Ik zie alles. Ja, dat is alles. En dat is net wat ik nog in mijn vrije tijd. Zou het wat voor die wezen? Nou, lijkt het me wel interessant. Mijn oudste zoon zei van, kijk ik mij wel in. Dus ja. Maar zuster hier wat in? Ik vind het wel wat griezelig. Maar ja, ik zet wel van me. Is het Ik denk wel dat het de toekomst wordt. Nee, volgens mij is het net griezelig. Het past gewoon in je hele leven zoals nou is nog meer weer aan in hoe je denken en doggen. En dan wordt weer een toevoeging. Van de andere kant, bepaalde aspecten zoals privacy wordt nog wel lastig. Maar goed, dan moeten we maar eens goed hoe nadenken, lijkt het mij. Ja, nou, dat zal nog eens een punt wezen voor die, om hoe te discussiëren, hoe die privacy. Even een ander punt was touw, on Hellyworst Geesje. Want het is net een trend, het is een wet die het invierd is, maar we zullen hoe de trend hebben die daaruit volgt. Maar laat me eens even zijn flesje, want het is green. Dit zal wel een lekker flesje, maar een exotisch drankje wezen, maar bomvol alcohol. Nee. Wat is het? Het is een alcoholvrij gemberdrankje. En het ziet er heel hip uit, een beetje briezerachtig, maar dan zonder de alcohol erin. En de drank- en horecawet is nou ingevoerd. En dat de jeugd van tot aan 18 geen alcohol keepje mij. Maar dus ik zou graag een wens zou wezen dat het trend wordt van het is cool om alcoholvrij te wezen. Ja, maar dat vind ik helemaal niet cool. En dat vinden heel veel jongeren echt niet cool. Nee, die willen een pilsje drinken en die balen verschrikkelijk van die horecawet. Dat is een feit. Maar ik ben nog horecaondernemer. En ik vind het toch wel een goede zaak dat het toch van 18 is. Het is beter voor de gezondheid. Het is heel ongezond om eigenlijk tot aan die 24ste. En dat die hersenen in ontwikkeling binnen. En alleen nog meer zwaarder is wel dat de trend wordt van dat alles dan weer in de keten bedaart. Ja, dus dan nemen ze dit net en nemen ze gewoon een lekkere oorgreen flesje, zeg maar. En uiteindelijk wordt 80% van de alcohol thuis en uit het zicht consumeert. Nou, wat vies je daarvan? Het is natuurlijk een apart verhaal. Hè? De bestandje mochten ze drinken, maar nou in één keer niet meer drinken. Ik vind dat een slechte invoering van het gebeuren. En het is heel abrupt gaan en dat hier volgens mij wel oorskent. Okay. Maar uiteindelijk moet je ergens een keuze maken. En is dat dan wel een wel goed night dat wat dat betreft. Was dit wat de jeugd er zelf van vindt? Ja, niet. Of de mensen die 16 waren, die hebben eigenlijk geen kans gehad om te kunnen drinken, zeg maar. En 18-jarigen kunnen dat nu gewoon nog wel doen. Nou ja, dat is een beetje oneerlijk, vind ik. Ja, ik vind het gewoon raar dat wij dat niet mogen doen. Heel wel. En ga je nog wel gewoon naar de kroeg? Ja. En anders haalt mijn moeder of mijn vader het wel. Ja, makkelijk zat. Ik mag 5 maanden niks drinken en ik vind dat zwaar kut. Nou, ik vind het wel jammer, maar ook alleen met het idee dat ik de kroeg niet meer in mag met vrienden. Dat ga ik heel erg missen. Dat ga ik echt missen. En, de drank dat boeit me eigenlijk niet zo heel erg veel verder. Ja, een biertje is wel lekker. Maar dat doe ik. Ik drink thuis misschien af en toe wel eens een biertje. Maar in de kroeg, dat je de kroeg niet meer in komt, dat vind ik echt balen. Geesje, resumerend. De mooiste kroeg dus net in, dat vinden ze net leuk. Ze willen graag bij elkaar zitten als pubers. Dat weet ik nog uit mijn jeugd. Of er nog bier bij is of net. Wat vies van dat is natuurlijk wel een minderzaak. De jeugd van 16 Sandje, die moet we gewoon op stap kennen. En ja, vroeger ging je dan naar de jongerenvereniging of zo. Ja. En dat is wel een probleem. Er binnen natuurlijk nog cafés die het wel tagong houden. Ik voor 16 Sandje in Ierigen. Dus net alles is 18 plus win. Alleen nog de horeca is wel strafbaar als je skenkst. Ja, daar hebben we de discussie weer over handhaven skelten. Dat is een man met een soort creativiteit. Wat is hier een oplossing voor? Hoe zoest je nou omheen? Glippen in als ondernemer? Als ondernemer? Ja, nou goed, volgens mij ga je toch naar het Kate-data. Gewoon zelf leuke feestjes organiseren. En dan zorg je dat er alcohol komt. En volgens mij is dat net zo'n lastig karwei. Dus van die ene kant... maar wat vies ervan dat die kant u keert? Ja, dat vind ik een logisch gevolg, eerlijk zijn. Ja, ik vind het lastig. Voor mijn beleving, van je 15 dan begin je met alcohol drinken en zulke dingen. En dan ben je aan het testen en dan ben je aan het experimenteren en weet ik het al wat. En van mij dat wel bleven. Van de andere kant, ja, het rent ze nou dan natuurlijk wel uit de klauw. Dat is toch scherlijk? Ik bedoel, al die coma-soepers en dergelijke, dat wil je toch net? Ja, maar volgens mij heeft iedereen het meemaken. Die order is nou dan 15. Dus ja, dan heb ik zoiets en volgens mij komt iedereen wel goed lonen. Het is wel zo, als je zegt van, ik drink net en ik drink zelf geen alcohol. En als je dan in de studententijd bent, dan moet je dat wel stevig in de skons gaan. Ja, beide net drinken, hè? Dat is wel merkelijk. Dat wist ik, dat verschilt ik net. Elk net een druppel alcohol aan. Nee. Maar toch bist je ervoor en dat is nee. Nee, ik zie ervan dat het 18 is prima. In Amerika is het 21. Nou, dat vind ik wel heel hard. Maar 18, nou,
Dat is een redelijke leeftijd. En ik bedoel, stappen, dat jij erbij. Dus douchen, praten, chansen. Maar ja, ben met dat altijd met drank. Ja. Dat vreet me al. We sluiten dit onderwerp af. Dan krijg je nog één beetje tijd om te zeggen van... dit is de trend, nevens mij, van Takomir. Delen is het nieuwe hebben. Delen. En dan? Schelte? Ik denk dat de gruthandel straks zelf alles gaat verkopen. Dat wordt de grote trend van dit jaar. Gruthandel? Ja, dat dus de dat producent... ik mooi pasje erheen gaan en dan sla ik de winkel door? Ja, we slaan eigenlijk straks de hele tussenkanaal worden straks al weer oerslaan. En dat scheelt dus? Dat scheelt in de portemonnee, maar ik in werk. Dus dat gaat nogal wat klappen opleveren. Oh, dus het is voor mij handig, maar voor hem is het wat minder. We doen eens even, kunnen we dit hier nog heel vaak over hebben. Oké, nou, tegen dank beiden. En we zullen wel wat die trends brengt. Ja, dit wie Bient. Volg ons op Facebook en Twitter. Wij zijn sociaal natuurlijk vanzelfs actief. Dat komt ook maar terug Skelten. Voor meer informatie over deze onderwerpen. En dan wens ik je nog een hele noffelijke jong verder.